Heb jij een spit of wil je een spit? Dan hebben we een leuke uitbreiding voor je. Namelijk de braadspiezenset. De braadspiezenset past op het spit van bijna alle Weber barbecues. En je kan er hele leuke gerechten mee maken. We gaan vandaag 2 gerechtjes maken. Wil je die zien? Kijk even op ons kanaal. Daar staan de receptjes op. Abonneer je dan gelijk even. En we gaan je vertellen hoe deze hele spiezenset exact werkt. Vandaag laten we je dus zien hoe die braadspiezenset werkt. De braadspiezenset bestaat uit 2 van die schildjes en 12 spiezen. Dus niet 6, je ziet er hier 6 zitten, dit zijn de lange. Maar je krijgt 6 lange spiezen en 6 korte spiezen. Die zitten allemaal in dit doosje, samen met een mooi zakje om de boel op te bergen. En daar kan je dus gave gerechten mee gaan maken. Deze uitbreiding voor je spit past op alle spitjes van Weber. Dus op de Q-modellen, zowel de huidige generatie als de vorige generatie. De Puls, daar past die ook op. En de gasbarbecues, de grote gasbarbecues, de Spirit, de Genesis en uiteraard de Summit. En die gaan we vandaag gebruiken. Maar ook op de Master Touch kan je deze uitbreiding prima gebruiken. Deze set die werkt eigenlijk heel simpel. Je hebt 2 schildjes die met klemmen op je spit bevestigd worden. Er zit nog een extra beveiliging bij. En deze spiezen die klem je eigenlijk weer in die schildjes. Je kan ze dus loshalen. En dat is echt wel een voordeel. Je kan die spiesjes al van tevoren maken. Die leg je in je koeling. Je bereidt je spit voor en je klemt zo weer die spiezen op het braadspiezensetje. Dat heeft nog een voordeel. Als je gerechten maakt met verschillende garingstijden en bijvoorbeeld jouw biefstukjes zijn al klaar, dan kan je ze dus ook, met handschoenen aan als die warm is, van de barbecue halen en deze even laten rusten, terwijl de rest, bijvoorbeeld de kip of de varken, nog even door aan het garen is. Maar wat maak je nou met zo'n spiezenset? Nou, de naam zegt het al, spiesjes. En we gaan vandaag ook spiesjes maken. Zoals gezegd, die recepten kan je dus terugkijken op ons kanaal. Maar we gaan niet alleen maar spiesjes maken. We gaan namelijk ook 1 van mijn persoonlijk favoriete gerechten maken. Namelijk kippenvleugels. Met een beetje panko, lekker pittig, van deze spiezenset. En waarom zijn die zo lekker van de spiezenset? Ze worden extreem knapperig. Ze rollen namelijk in hun eigen vet en krijgen een fantastisch mooi krokant huidje.